Welkom bij Money Matters Live, vandaag vanuit Pakhuis De Zwijger. En we gaan het vandaag hebben over schulden en financiële gezondheid. En één keer per jaar is Money Matters Live met publiek. Van harte welkom, publiek. En we doen dat in samenwerking met Circle. En Circle is een initiatief van ABN AMRO. En we gaan het hebben met 6 specialisten over het onderwerp schulden en financiële gezondheid. En we doen dat in 2 rondes. En in ronde 1 staat centraal hoe financieel gezond is Nederland. En in ronde 2 gaan we de vraag beantwoorden: hoe bouw je een ecosysteem om Nederland financieel gezonder te maken? Ik ga jullie vragen stellen, maar jullie in het publiek mogen dat ook doen. Dus we gaan snel beginnen met ronde 1. In ronde 1 zit aan tafel Aldo Baljet, aanstichter van de Rotterdamse Douwers, Gabi van Loon, beleidsadviseur NVVK Financiële Hulpverleners, en Jeannette Schouter, procesbeheerder vroegsignalering gemeente Amsterdam. Welkom. Dankjewel. Aldo, om met jou te beginnen. Ja, er mag best op geklapt worden. Om bij jou te beginnen, we zijn hier in Amsterdam, maar hoe financieel gezond is Rotterdam? Volgens mij is de stad Rotterdam financieel heel gezond. En de inwoners? Met de inwoners gaat het volgens mij wat minder. Volgens mij voeren wij wat lijstjes aan die je niet aan wil voeren. En dat betekent dat er zo'n kleine 30.000 mensen in problematische schulden hebben in Rotterdam. Dat is best veel, 30.000. Ja, en bij jongeren is dat nog groter, of dat probleem, of niet? Ja, het aantal jongeren wat problematische schulden heeft, of jongeren wat opgroeit in armoede. Jongeren wat opgroeit in armoede is bijna 20% in Rotterdam. Nou, als je dan weet dat dat op generatie wordt overgegeven, dan is dat een vervelende voorspeller voor de toekomst, denk ik. En wat doet de Rotterdamse Douwers? En misschien kun je ook vertellen hoe je aan die naam Douwers komt. Wat doen jullie precies? Wat wij doen is, wij vinden dat niemand er alleen voor hoeft te staan. Dat geen enkele jongere alleen voor hoeft te staan. En wat wij doen is, wij bieden hulp en ondersteuning aan jongeren in Rotterdam in de leeftijd van 16 tot 27 jaar en ouder, zeggen wij. Het is vooral de overheid die dat heel strikt begrenst op 27 jaar. En dat doen wij door hem voor te stellen aan een douwer. Een mentor, een vrijwilliger die een tijdje meeloopt. En dat varieert van enkele maanden tot jaren. En de ondersteuning die we bieden zit vaak op financiën. 90% van de jongeren bij ons heeft schuld. Kampt met problematische schulden. Huisvesting, GGZ-problematiek, eenzaamheid. Nou ja, gaan zo maar door. Dankjewel. En in jouw werkzaamheden, waar loop je tegenaan? Wat is een belemmering om je werk goed te doen en ook op te kunnen schalen? Nou, onze grootste uitdaging is, ondanks dat wij jaarlijks 400 nieuwe jongeren proberen te helpen, tenminste jongeren die nieuw bij ons binnenkomen, vind ik dat wij die jongeren te laat treffen. Ja. En met te laat bedoel ik dat jongeren veelal een schuld hebben tussen de 10.000 en de 15.000 euro. En er is ooit ergens een moment geweest dat zij die eerste rekening niet konden betalen. Maar er is niet het moment geweest dat ze in ieder geval bij ons hebben aangeklopt. Dus dat worstelt zich nog een paar jaar erdoorheen, met alle gevolgen van dien. Soms verlies van werk, soms stoppen van de opleidingen, eenzaamheid, somberheid, alles wat erbij komt kijken. Dus ik wil ze gewoon eerder treffen. En hebben jullie, of krijgen jullie, want jullie zitten in één sector, maar vroegsignalering wordt er vaak bij genoemd. Hè? Wat is vroegsignalering en hoe kan je zorgen dat je vroegsignalering kan toepassen? Wat is daarvoor nodig om die jongeren eerder te treffen? Nou, ik denk dat de overkant van de tafel, als je net meer weet van vroegsignalering. En volgens mij worden dan de systemen aan elkaar geknoopt en geeft het een indicator van wanneer je de eerste rekening niet kan betalen. Wij worden daar niet in meegenomen. En volgens mij is dat ook omdat het AVG technisch ook gewoon weer heel ingewikkeld is. Ja. En weten we allemaal wel wat de problematische gevallen gaan worden, maar kunnen we niet zoveel mee. En ik heb me ooit laten vertellen, maar die cijfers heb ik niet scherp, dat de gemeente Rotterdam ook echt bezig is met vroegsignalering. En dat doen ze onder meer door
de mensen te bellen. Een respons daarop is dramatisch. Dat weet ik wel. Ik weet niet hoe het in Amsterdam is, maar... Nou, volgens mij doet Rotterdam het ook echt nog wel goed, hoor. Die zetten ook behoorlijk in op vroegsignalering. Bij de gemeente Amsterdam doen we dat ook. We ontvangen per maand zo'n 6.000 tot 7.000 signalen van vaste lastenpartners met over beginnende betalingsachterstanden. Maar eigenlijk sinds de energiecrisis krijgen we ook, zeg maar, de contractbeëindigingen binnen. Ja, en je ziet echt dat het aantal de afgelopen periode ontzettend is gegroeid. Ja, en wij hebben inderdaad een hele grote uitvoering. Amsterdam is ook echt al heel lang geleden hiermee begonnen. En ja, we weten gelukkig wel de burger goed te bereiken. Telefonisch inderdaad ook wel. Via WhatsApp lukt ook wel goed. Maar we gaan met name ook wel op huisbezoek. Ben ik heel benieuwd hoe jullie dat in Amsterdam organiseren. En ook wat die samenwerking is tussen de gemeente en de partijen in de wijk. Zoals de Rotterdamse Douwers, maar ook in Amsterdam. Ja, maar ik ga je eerst een wat introducerende vraag stellen. Want wat doet jullie afdeling? Waar houden jullie mee bezig? Ja, er zijn verschillende dingen. Ik ben de procesbeheerder vroegsignalering. Dus bij ons komen de signalen binnen die matchen wij. Dus we kijken, zijn er meerdere signalen op één huishouden? En als dat zo is, dan worden die bij elkaar gezet. En op een gegeven moment zetten wij die meldingen door. En die gaan dan die meldingen naar de buurteams in Amsterdam. Daar hebben we zogenaamde vroeger op afteams. En die gaan inderdaad in contact treden met de bewoner in die buurt. Dus dat probeer ik te doen. En wat ik daarnaast ook nog doe, is schulden op de werkvloer. Dus dat is een aanpak voor collega's van de gemeente Amsterdam. Mensen die op contract werken, maar ook externe. En die kunnen zichzelf bij ons melden als zij schulden ervaren of financiële problemen hebben. En dan hebben we daar een aanpak voor om die collega's te helpen. En wij organiseren ook sinds vorig jaar meer in de preventieve sfeer budgettrainingen voor medewerkers van de gemeente Amsterdam. En we hebben ook wel het signaal gekregen dat heel veel mensen het ook wel spannend vinden als ze binnenkort met pensioen gaan. Dan verandert het inkomen ook. En dan hebben ze ook zoiets van, god, red ik het dan nog wel? Dus we hebben toen op een gegeven moment vorig jaar ook die pensioentrainingen ingekocht van het Nibud ook eigenlijk. Ja, en die worden massaal bezocht, kan ik je vertellen. En daarnaast werk ik ook nog voor sociaal werkgeverschap. Er zit ook een collegaatje van mij achter in de zaal, de adviseur. En dan gaan we dus naar de werkgevers toe om eigenlijk het aanbod van de gemeente op gebied van taallessen, maar ook de voorzieningen die er zijn en de schuldhulpverlening, om die via de werkgever bij die medewerkers te laten belanden. Omdat heel veel werkende minima geen idee hebben dat ze bijvoorbeeld in aanmerking komen voor voorzieningen. Dus je doet dat zowel voor de gemeente Amsterdam als werkgever, om te zorgen dat de mensen die bij de gemeente werken, om te signaleren of zij met problematische schulden kampen en ze dan te helpen. Ja. Maar je doet het ook, je informeert ook andere werkgevers binnen de stad, zodat zij dat ook kunnen doen. Ja, en daar organiseren we ook bijeenkomsten voor. Zodat ook de werkgevers elkaar inspireren van, god, wat doe jij op dit gebied? En om van elkaar te leren ook. En om ook onze aanpak onder de aandacht te brengen. Weet je, zoals heel veel organisaties denken ook dat het duur is om te investeren op je medewerker, maar dat hoeft helemaal niet. Een goede doorverwijzing kan al voldoende zijn. Ja. Niet investeren is vaak duurder, toch? Ja, precies. Ja, dat kost ook heel veel geld. Ja. En zie je dat het gegroeid, het probleem? Bijvoorbeeld van werknemers die in schulden komen of de eindjes niet aan elkaar kunnen knopen? Ja, we zagen een tijd dat bij werkgevers het aantal loonbeslagen omlaag ging. Dat had ook wat te maken met het sociaal incasso-beleid vanwege de coronacrisis en de energiecrisis. Maar je ziet wel dat dat nu weer wordt losgelaten en dat het aantal loonbeslagen toch wel weer stijgt. Want voor de luisteraar, wat is een loonbeslag? Ja, een loonbeslag is eigenlijk als iemand een achterstand heeft en een langere tijd op een gegeven moment met een deurwaarder in contact komt. Daarop niet reageert, niet betaalt, wat dan ook. Ja, en op een gegeven moment gaat die deurwaarder dan toch kijken van, goh, kan ik het dan bij die werkgever vandaan halen? En dan wordt gewoon de schuld in termijnen van je inkomen afgehouden. En dan weet je ook als werkgever dat er dus een probleem speelt bij een van je medewerkers. Ja. Maar de vraag is, hoe ga je daarmee om? Ja, en daar heeft de gemeente Amsterdam zelf dan een richtlijn voor. Dus wij informeren direct leidinggevende dat er een loonbeslag is. En de medewerker zelf uiteraard. En die is ook verplicht dan om met de medewerker in gesprek te gaan.
En dan hebben we een handleiding gegeven van, goh, attendeer ze hierop, attendeer ze daarop. Ja, om toch te proberen zo snel mogelijk dat loonbeslag weer weg te krijgen. Gabi van Loon, beleidsadviseur bij de NVVK, de branchevereniging voor schuldhulpverlening. We hebben het nu over Rotterdam en Amsterdam gehad, maar herken je dat beeld? Ja, ik herken heel veel van wat jullie zeggen. Ik hoorde jou net ook al zeggen, hè, mensen weten eigenlijk helemaal niet waar ze recht op hebben. De welbekende potjes. Ja. En we zien dat de financiële gezondheid van Nederland echt wel wat afneemt. Hè. Over het algemeen zijn op dit moment, ik geloof 15% van de huishoudens die hebben te maken met een problematische schuld. Dus dat is ontzettend groot, hè. Best wel een groot probleem. En daarnaast zien we wel een verandering in dat schuldenpakket. Dus vroeger, dan heb ik het echt al wel over een tijd geleden, had het heel veel te maken met overconsumptie. Dat is ook echt nog het stigma dat er hangt op schulden. Je zal het er wel naar gemaakt hebben. Je zal wel te veel hebben uitgegeven. En dat zien we nu wel echt veranderen. We zien vooral heel veel systeemschulden. Dus vaste lastenpartners, hè, die mogen natuurlijk signaleren in het kader van vroegsignalering. Maar we zien dus ook dat juist daar die schulden ontstaan. En als we het dan hebben over jongeren, dan weten we gewoon dat de zorgverzekering het allereerste is wat niet meer betaald wordt. Dus daar liggen natuurlijk ook wel ontzettende signaleringsmogelijkheden om die groepen beter in beeld te krijgen. Want je hebt het over signaleringsmogelijkheden, maar mag iedereen dat dan maar zomaar delen? Of hoe weet de gemeente dan bijvoorbeeld dat de zorgverzekeraar niet betaald heeft gekregen? Ja, dus sinds 2021 geloof ik is vroegsignalering opgenomen in de wet gemeentelijke schuldhulpverlening. Dat wil zeggen dat het nu een verplichte taak is van gemeenten om aan de slag te gaan met die vroegsignalering. Maar het is ook een verplichte taak voor de vaste lastenpartners. Dus dat zijn de energie, de waterrekeningen, de zorgverzekering en de woningcorporaties en verhuurders. Die geven nu een signaal af aan gemeenten op het moment dat er een betaalachterstand is. Mogen ze niet zomaar doen. Het is wel echt de bedoeling dat ze eerst aan sociale incasso hebben gedaan. Dus echt hebben geprobeerd om bij hun eigen klanten die rekening betaald te krijgen. Ook hulp aan te bieden. We zien dat daar ook de verschillen nog best wel zijn tussen verschillende organisaties. Dus er zijn schuldeisers die daar al supergoed mee aan de slag zijn. Er zijn ook schuldeisers die heel makkelijk een signaal afgeven. Waardoor de gemeente echt overspoeld wordt met signalen, geloof ik. Ja, dat klopt. En daar dan op moet acteren. Ja. En aan de gemeentelijke kant zijn ze dus verplicht om hulp aan te bieden. Dus langs te gaan, een brief te sturen. Er is heel veel beleidsvrijheid voor gemeenten. En daardoor ook wel veel verschillen in hoe dat uitgevoerd wordt. En jullie zijn een branchevereniging. Kun je iets vertellen over wat jouw leden daarin betekenen? Ja, dus wij hebben leden die zijn kredietbanken, gemeenten of andere organisaties die financiële dienstverlening uitvoeren. En daar zitten dus ook heel veel vroegsignaleerders bij. En wat we als branchevereniging proberen is om eigenlijk met een... in dit geval was er echt een groep koplopers in vroegsignalering die daar al heel lang mee bezig was. Eigenlijk de koppen bij elkaar steken en kijken wat werkt er nou. En dat landelijk gaan delen met elkaar. Dus vooral niet overal het wiel zelf uitvinden. Maar dat wel echt die inzichten wel echt delen, ja. En wat werkt dan? Langsgaan. Maar niet altijd, want je wil wel langs gaan. Maar dat moeten we aan de overkant vragen. Jij zit veel dichter op de uitvoering natuurlijk. Maar er is ook een onderscheid tussen hoe je met signalen omgaat. En er zijn ook crisissignalen. En we weten van crisissignalen dat daar echt wel... daar zijn mensen heel snel bereid om hulp te accepteren. Het is best wel eng ook hulp accepteren. Je treedt zeker als financiële hulpverlener echt in de autonomie van het individu. Dus daar moet je heel vakkundig mee omgaan. Het vraagt ook echt wel veel van de mensen die die vroegsignalering uitvoeren. Maar langsgaan is een duidelijk signaal. Merk jij dat ook, dat mensen dus hun brieven niet meer durven openen en dat je echt moet aanbellen? Of? Nou, dat is inderdaad het geval. Vandaar dat de problemen ook ontstaan, denk ik dan wel. En het is ook wel heel belangrijk van, wie stuur je aan de deur? Hè? Het moet ook echt wel een beetje passen bij de omgeving waar je werkt. Dus ja, het is ook heel belangrijk om vertrouwen te krijgen. We krijgen inderdaad de meldingen van de diverse partijen. Daar hebben we afspraken mee dat je binnen een maand een eindresultaat moet inboeken op het signaal wat ze hebben gedaan. Maar goed, het is al heel moeilijk om überhaupt in contact te komen en dan ook het vertrouwen te krijgen om over je financiën te praten. Dus als inderdaad iemand die je helemaal niet kent staat ineens bij je aan de deur, die weet eigenlijk van alles over je. En dan moet je ook nog het vertrouwen krijgen. Ja, dat is echt wel een vak apart. Ja.
En Aldo, want de gemeente krijgt dus best wel veel signalen en die kan dus vroegsignalering toepassen. En wat is dan de rol van de Rotterdamse douwer? Zeg maar, wachten jullie dan af tot de gemeente doorstuurt in Rotterdam? Of hebben jullie ook je eigen manier om mensen te bereiken in de wijk? Nou, van de dik 400 jongeren die we elk jaar proberen te helpen, komt 2/3 via de gemeente. En ik zat net te luisteren naar die vroegsignalering. Ik vraag me af, maar misschien moeten we daar Jamila zo eens over vragen. Ik ken weinig jongeren die in aanraking zijn gekomen met die vroegsignalering. Ja. En misschien komt dat, omdat zorgverzekering zit er altijd bij trouwens bij ons. Ja. Bij ons begint het 9 van de 10 keer met de grote tas van de Aldi met ongeopende brieven. Dat is standaard, zo'n beetje. En dan stikt het van de brieven van de gemeente. CIB zit er altijd bij. Nou, het zijn altijd... Duo zit er ook altijd bij. Maar veel jongeren bij ons die hebben niet de beschikking, helaas moet ik zeggen, over een eigen woonadres. Dus die hebben wel te maken met zorgverzekering, maar zitten niet met een eigen Eneco-aansluiting. Uitzondering daar gelaten, maar het merendeel heeft dat niet. Dat woont nog bij vrienden of bij ouders. Of, dus vroegsignalering hebben wij niet zoveel mee te maken. De jongeren die bij ons komen, die komen wel vaak inderdaad, omdat er financieel iets aan de hand is. En dan is het merendeel toch via wat bij ons terechtkomt. En wat wij dan doen is... we zijn eigenlijk alles behalve de systeemwereld. Dat is... Wat jullie doen, want Jamila is een collega van jou. En ja. Jamila, jij gaat ook echt die wijk in en belt aan bij mensen die... misschien dat ik het verkeerd definieer, maar wat is jouw rol en wat merk je in je eerste contact met bijvoorbeeld jongeren die de hulp van de Rotterdamse douwers nodig hebben? Ja, op het moment dat de jongere inderdaad bij ons binnenkomt, binnen bij Rotterdamse douwers, dan ga ik mee in gesprek. En de volgende afspraak is, neem al je post mee, gooi het in de tas en dan krijg ik echt tassen vol met ongeopende post. En... het leuke is aan mijn rol is dat ik zowel bij de Rotterdamse douwers onder jongeren werk, maar in een ander project op Pepperlokaal met volwassenen. En inderdaad, die vroegsignalering zie je die post wel tussen de post bij volwassenen en een gezinshuishouden. Maar bij jongeren is het niet. Want bij jongeren, als je kijkt naar de coöperaties die vroegsignalering kunnen geven, dan zit er al alleen maar een zorgverzekering bij. Ja. Nou, op het moment dat een vroegsignalering bij de gemeente binnenkomt van alleen maar zorgverzekering en voor de rest niks, gaat er niet snel een signaal naar de jongeren toe. Van, hé, hier zit iets. Hier is iets mee aan de hand. En tweede, de jongeren openen die post gewoon echt totaal niet. Of, wat Aldo zegt, jongeren hebben bijna geen postadres. Dus die zijn heel vaak onvindbaar. En bij mij komen is proberen dat allemaal, al die post, proberen ergens vandaan te halen, dat in kaart te brengen. En dan gaan we kijken, wat kunnen wij het beste hiervoor doen? Wat past bij jou? Is kredietbank het beste oplossing? Is sociaal debt de beste oplossing? Of is iemand ZZP'er? En wij werken samen met een nieuwe gerechtsdoelwaarde. Dat is iemand die persoonlijke betalingsregelingen voor ze aantreft. Dus er zijn onmisbaar aan oplossingen. Het hoeft niet alleen maar kredietbank te zijn. Mm-hmm. Dus ik ga niet op pad om de jongeren te vinden bij de Rotterdamse douwers. Zij weten onszelf te vinden. Precies, en stap 1 is eigenlijk orde in de chaos. Dus die tassen, dat zoek je uit met de jongeren, zodat hij inzicht heeft in waar de schulden zitten. En dan stap 2 is om een plan te maken om dat op te lossen. Klopt. En heb je verschillende, ik noem je een aantal dingen, en voor tafel is dat heel bekend. Maar je noemde een kredietbank, dus dat is schuldhulpverlening. Ja. Maar als iemand een lichtere schuld heeft, kan je het ook op een andere manier oplossen. Ja. Zoals... Kan je naar social debt. Ja. Als ik mag toelichten wat social debt doet. Ja. Social debt is een organisatie die schulden van jongeren, ook ongeveer dezelfde doelgroep van 17 tot 27 jaar, als ze schuld hebben van ongeveer 2500... doet ze, en je hebt bij verschillende schuldeisers, want zelf betalingsregeling met 5 verschillende schuldeisers
heb je heel veel stress eind van de maand. Want als je één niet op tijd afbetaalt, heb je stress. Want die wil vervolgens geen nieuwe betalingsregeling meer met jou treffen. En wat Sociaal Debt doet, is de hele schulden van jou, voor jou afkopen. En dan heb je alleen maar een schuld bij Sociaal Debt. En die kan je laagdrempelig bij Sociaal Debt afbetalen. Zonder rente. Dankjewel. Gabi, jullie hebben ook laatst een essay geschreven in het boek De Nieuwe Polder, waar we met Money Matters een hele serie aan hebben besteed. Iedereen financieel gezond heet dat. Daar leg je eigenlijk de verantwoordelijkheid niet alleen maar bij degene die schuld heeft, maar ook bij het systeem. Kun je daar iets meer over vertellen wat dat nieuwe inzicht precies is? Absoluut. Ik denk dat als je kijkt naar wat een van de knelpunten is, hè, waardoor mensen in de problemen komen, dan is het omdat het, zeker voor de mensen die in armoede leven, nou bijna een fulltime job is om al die loonondersteuningen te krijgen, die inkomensondersteuningen, om een inkomen te hebben om mee te kunnen doen aan de samenleving. Dus dat vinden van de juiste potjes, dat kost ontzettend veel moeite. Dat moeten we als systeem gewoon versimpelen, denk ik. Ik denk dat we daar allemaal een rol in hebben om dat te gaan doen. En ik denk daarnaast dat we ook wel, we zouden eigenlijk een financiële APK moeten hebben met z'n allen. En dat ook heel normaal moeten vinden. Dat je af en toe, als we weten dat dat je in armoede leeft, dan kun je vaak de live events bijvoorbeeld niet aan. Hè. Het is niet meer de overconsumptie dat maakt dat je in de schulden komt. We zien veel meer dat er een live event is waardoor je in de schulden komt. Of gewoon dikke vette pech. We zien ook heel vaak mensen die in een scheiding, verslaving. En dus we herkennen de situaties wel. En eigenlijk zou je willen dat als iemand googelt overlijden partners, ook zo'n situatie, dat daar direct een optie komt tot lichte financiële ondersteuning. En misschien wel de allerbelangrijkste, we moeten echt zorgen dat we kleine schulden klein houden. Dus dat we niet dat we mensen eerder bereiken, dat willen we natuurlijk allemaal. En vooral ook dat we zorgen dat de incassokosten niet gigantisch oplopen. Ja. De betalingsproblemen zijn vaak beginnen vaak heel klein. Maar door al die incassokosten en die boetes die daarbij komen, eindigen mensen met een gigantische schuld. En die is vervolgens dan weer heel moeilijk op te lossen. Op dit moment hebben mensen, als ze hulp vragen, het is iets gezakt onder de 40.000 euro. Maar dat is dan het schuldenbedrag waarmee ze bij de hulpverlening aankloppen. Terwijl als dat veel lager is, dan kun je veel makkelijker een betalingsregeling treffen. Dan kun je gewoon al je schulden zelf aflossen. Dan hoeft dat niet eens gesaneerd te worden. Dat is denk ik de stip aan de horizon waar we met elkaar naartoe moeten. Ja, ik denk ook van, je gaat eigenlijk wel ieder jaar naar de tandarts. Soms twee keer, maar iets van een budgetcoach of zo, dat zou je ook gewoon op die manier kunnen bezoeken. Hè? Precies. Jamila beschrijft die 2500 euro, maar dat kan dus heel snel veel groter worden als je niet, als je niet op tijd ingrijpt. En wat het zijn dus live events, volgens mij ook, dat de bestaanszekerheid onder druk staat, omdat gewoon het leven veel duurder is. Maar er zijn ook nieuwe technologieën die zorgen dat mensen meer schulden hebben. Wat ziet de NVVK daar? Ja, we zien die schulden van de buy now pay later industrie echt gigantisch toenemen. Mm-hmm. Maar ook, en het zal jou ook niet onbekend zijn, gokschulden. Dus het continu kunnen gokken, zeker onder jongeren. Die verleiding ligt eigenlijk altijd op de loer. En waar wij juist heel veel moeite hebben met het bereiken van mensen, hebben dat soort nieuwe technologieën die moeite helemaal niet. Dus die verleidingen zijn heel makkelijk gevonden, maar de hulp is heel moeilijk gevonden. Ja. We hebben, toen mensen zich opgaven, konden ze ook vragen insturen. En we hebben één vraag van Nina Berculo gekregen. Kijk, als ze in de zaal zit. Volgens mij zit daar. En dat gaat volgens mij ook over jongeren. Kan je die stellen? Ja, zeker. Nina Berkelein, ik werk bij Social Finance NL en samen met het Jongerenperspectieffonds die naast me zit hebben een project gedaan in de gemeente Arnhem voor jongeren met schulden. En wat ik daar veel zag was dat in de leeftijd van 18 minder 18 plus, dat natuurlijk een hele grote overgang is voor jongeren. Ze moeten een zorgverzekering aanvragen en dat daardoor jongeren dat niet weten en daarmee in de problemen komen, maar ook ik denk als jongeren gaan werken, moet je ook automatisch zelf dat weer stopzetten. En gaat niet automatisch. Waardoor dat weer een moment is dat soms jongeren in de problemen komen. Is,
we hebben het over een budgetcoach of een APK, maar zou er niet ook bijvoorbeeld in het onderwijs of veel meer aandacht moeten gaan naar die overgang van 18 minder 18 plus, om eigenlijk veel meer te voorkomen dat jongeren door dit soort systemen alle potjes in de schulden komen? Jeanette? Ja, nou, goede vraag. Er worden inderdaad bij de gemeente Amsterdam, in ieder geval bij de scholen, worden er ook wel budgettraining of geldlessen gegeven, zeg maar, aan jongeren. Maar dat is vaak, en dat vind ik wel heel jammer, dat is dan bijvoorbeeld een themaweek. Ja. En dan is het daarna is het weer klaar. Terwijl het eigenlijk continue aandacht verdient. Idealiter zouden we dat gewoon willen. Dat het gewoon een standaard onderdeel is van het lespakket. Zodat je iedere week daar wel gewoon een uurtje, of misschien wel twee uur eventjes aandacht aan besteedt. Ja. Wat merk je daarvan in Rotterdam? Komen er veel mensen naar jullie toe die juist op die grens zitten van een jongvolwassenheid? Nee, te weinig. Ze komen op het moment dat ze 20 zijn en inderdaad erachter zijn gekomen dat ze die zorgverzekering hadden moeten afsluiten en moeten betalen. En inmiddels hebben ze het hele riedel doorlopen. Waar ik misschien wel het meest ingewikkelde vind is, ik geloof echt dat armoede van generatie op generatie gaat. Dat het heel moeilijk is om je daaraan te ontworstelen. En ik zie jongeren nu binnenkomen bij ons met kleine kinderen waarvan je weet, die kinderen die zijn niks anders gewend dan die armoede. Die leven met een tafel met ongeopende enveloppen. Als we niet in staat zijn om dat te doorbreken, dan herhaalt de riedel zich weer. Die jongeren die nu met een kind bij ons komen, je kan het zo uittekenen, als er niks verandert over 15 jaar, 16 jaar, dan komt die kleine bij ons binnenwandelen. En ik heb de oplossing daar ook niet voor, helaas. Maar het gaat volgens mij mis ergens, en die hoor ik net ook. Het is kopiegedrag, hè? Als de ouders niet met geld om kunnen gaan, dan neem je het gewoon vanzelf ook over. Ja, het is kopiegedrag. Dat is nou wat ik altijd zeg. Ik ben geboren Eindhovenaar en heel veilig opgegroeid. De jongeren die wij treffen, die staan er bijna altijd alleen voor. En dat bedoel ik niet letterlijk alleen, maar hebben in ieder geval niet het ondersteunende netwerk. En dan is het gewoon heel ingewikkeld als je 18 wordt en niemand vertelt je, het is nou tijd om die zorgverzekering af te sluiten. Of hoe ga je het doen? Het merendeel van de jongeren wil opeens ZZP'er worden bij ons. Ik snap het wel, maar ook die kan je zo uittekenen. Ja. Als je niemand in je omgeving hebt die je wijst op hoe fantastisch het kan zijn om ZZP'er te worden, maar dat je ook met een paar dingen rekening moet gaan houden. De hoogste schuld die ik ooit heb gezien was een jongen die ooit als ZZP was begonnen. 120.000 euro op zijn 21ste. Ja. Zeg het maar. Even nog beginnen. Ja. We gaan het in de volgende ronde hebben over het ecosysteem, hoe dat beter kan samenwerken. Volgens mij is er al best wel veel. De problematiek is groter geworden, maar volgens mij is er ook al veel aan de gang om ook daar tegenwicht tegen te bieden. Maar wat zou nog een wens zijn? Wat moet er nog gebeuren in het Nederlandse landschap? Wat het zou verbeteren. Dan kunnen we dat ook meenemen naar de tweede ronde. Nou, ik zou heel graag willen dat we niet alleen maar met elkaar praten over wat er beter kan, maar het ook daadwerkelijk gaan doen. Ik denk dat we heel veel ambitie hebben op bestuurlijk niveau. Maar dat er nog veel werk te verzetten is waar mensen zelf echt de impact van voelen. Mm-hmm. Dus de individuele impact. Ik denk dat we daarvoor moeten gaan. Ja, en ik denk ook, als ik dan over de vroegsignalering spreek, het uniformeren van processen. Ook bijvoorbeeld dat alle energiemaatschappijen, al de zorgverzekeraars, dat ze in ieder geval ook eenzelfde incassoproces volgen. Zodat het gewoon een vloeiende lijn wordt van logisch incasseren. Ja, voor mij is het bijna een cliché. Ik zou nog meer willen samenwerken. De Kredietbank Rotterdam kan echt iets wat ik nooit zal kunnen. Ik heb het geprobeerd, kan ik niet. Staat tegenover dat wij weer echt iets kunnen wat de kredietbank niet kan. Wij weten die jongeren te vinden. Wij weten het vertrouwen te krijgen. Wij weten ze betrokken te houden. Erken de organisaties die daar goed in zijn. En eigenlijk beloon ze daar ook gewoon voor het werk wat ze doen. Ja. Kijk, maar daar weet je alles van. Absoluut. En met die vragen gaan we naar ronde 2. Dank jullie wel. We
Welkom bij ronde 2. We gaan het hebben over de vraag: hoe bouw je een ecosysteem om financiële gezondheid te bevorderen? En we doen dat met Laura Brouwer, manager Social Finance NL. Laura Wetser, hoofd financiële gezondheid van ABN AMRO Bank. En Ron Steenkuil, voorzitter van de Raad van Toezicht van de Nederlandse Schuldhulproute. Welkom. Dank je. Laura, ik begin even bij jou. De Rotterdamse Douwers waren net aan tafel. En volgens mij heb jij ze ook geholpen met een resultaatfinanciering die ze hebben afgesloten met de gemeente Rotterdam. Kan je daar iets meer over zeggen? Ja, dat klopt. Dat hebben we samen met de Social Impact Fonds Rotterdam gedaan. En daarvoor hebben we eerst de maatschappelijke kosten en baten van vroegsignalering, het vroeger helpen van mensen met schulden in kaart gebracht. NVVK heeft dat een aantal jaar geleden ook gedaan. En het toont gewoon aan dat 1 euro die je investeert in schuldenhulpverlening en het vroeger helpen oplossen van schulden 2 euro oplevert. De gemeente Rotterdam heeft nu met een aantal partijen in de stad afspraken gemaakt op basis van prestaties of resultaten. Dus het daadwerkelijk vinden, begeleiden en helpen van in dit geval jongeren met schulden. En ze ook richting de route naar schuldenvrij helpen. Dus dat hebben we helpen opzetten. Dus jij hebt berekend wat het oplevert als je investeert in deze jongeren en dat leidt tot minder schulden. En je zegt dat levert eigenlijk 2 euro op voor elke euro die er insteekt. En die 2 euro, komt die dan alleen bij die gemeente terecht of ook bij andere partijen? Die 2 euro die komt bij allerlei partijen terecht. En het allerbelangrijkste naast de harde euro die je misschien bespaart in de toekomst in voorkomen kosten ligt natuurlijk gewoon bij de persoon zelf in verbeterd mentale gezondheid, weer perspectief, weer aan het werk kunnen en dat soort dingen. Maar daarnaast zien we inderdaad ook dat je bij de gemeente, een groot deel van die baten valt wel bij de gemeente, bij bijvoorbeeld vermindering van bijstandsuitkeringen of het voorkomen van uithuiszettingen. Wat naast dat het heel vervelend is, ook heel duur is. Maar ook bij de maatschappij, bij de landelijke overheid, bij de zorgverzekeraar zien we daar ook allerlei baten opkomen. Dus het komt uit, maar als ik die Rotterdamse Douwers hoor, 400 jongeren is ontzettend veel en maakt enorme impact. Maar als je het probleem zelf bekijkt, dan is er nog veel meer geld nodig, toch? Of zie ik dat verkeerd? Ja, ik denk dat, en dat zei Gabi net ook, dat elke gemeente pakt het. Er is veel ruimte in hoe je als gemeente bijvoorbeeld je schuldhulpverlening inricht en je vroegsignalering. En in sommige gevallen is daar meer budget voor beschikbaar dan in andere. Maar je ziet gewoon dat investeren aan de voorkant enorm veel oplevert aan de achterkant. Of aan, ja, in het voorkomen van het erger maken van schulden. En dus is het volgens mij een no-brainer dat je daar de ruimte, capaciteit en ook de samenwerking voor opzoekt met allerlei partijen in de stad. En dat zou deels kunnen uit die besparingen voor de gemeente. En je bent ook via de maatschappelijke diensttijd betrokken bij het thema schulden. Kan je daar iets over vertellen? Ja, dat klopt. Daar noemde Nina net ook al kort wat over. Dus de maatschappelijke diensttijd is een landelijk programma voor jongeren. Heel breed, waarin ze anderen ontmoeten, hun talenten ontwikkelen en iets doen voor de samenleving. Dat zijn allerlei projecten door heel Nederland. En wat die projecten ook heel goed kunnen, is vaak jongeren bereiken, ze interesseren vanuit hun eigen interesse, laten werken aan dingen die ze zelf interessant vinden en ook anderen laten ontmoeten. En in de gemeente Arnhem worden MDT-projecten ingezet als partner in de schuldhulpverlening. Skaten, dus om jongeren eerder in beeld te krijgen. Om ze, als ze misschien nog niet klaar zijn voor schuldhulpverlening, in die tussenfase wat te helpen. Ook voert de gemeente de Jongerenperspectieffonds aanpak uit. Waarbij jongeren 2 jaar intensief begeleid worden op allerlei leeftermijnen en schuldsanering krijgen. En MDT wordt daar ook ingezet om wat ruimte te bieden om te werken aan dingen die je zelf interessant vindt als jongeren. Dankjewel. En volgens mij is er ook iemand van het Jongerenperspectieffonds in de zaal. Dus daar kom ik bij om te kijken hoe dat nou echt in de praktijk werkt. Laura, ja. Jij bent hoofd financiële gezondheid van ABN AMRO. Wat doe je dan?
Ja, je zou denken financiële gezondheid, een bank. Ja, wat wij... ik heb een hele bijzondere afdeling, heet financiële gezondheid. En wat wij eigenlijk doen met onze financieel gezond coaches is dat we eigenlijk zoveel mogelijk helpen klanten het voorkomen dat ze in de geldproblemen terechtkomen. Dus wij zitten echt in het voorkomen, in de preventie. Zodat zij later dus inderdaad niet bij een gemeente hoeven aan te kloppen of ergens anders om, om hulp te vragen en weer uit deze schulden te komen. En Jeannette gaf net aan dat er alleen al bij de gemeente Amsterdam 6.000 signalen per maand binnenkomen. Bij jou zijn dat nog veel meer, want je hebt 5 miljoen bankklanten en je weet precies wat er gebeurt. Dus ik kan me voorstellen dat je daar als bank makkelijk op kan inspelen. Ja, dat zou je denken. Dat werkt alleen helaas niet zo. In principe wat wij doen is dat wij met name reactief klanten, dus het is gratis en vrijblijvend wat wij aanbieden. Dus iedereen kan bij ons een gesprek aanvragen of advies waarin we eigenlijk kijken naar of we kunnen helpen het plaatje inzichtelijk maken van inkomsten en uitgaven. Waar heeft de klant ook mogelijk recht op? Hè? En ook waar is het misschien zo dat de klant kan besparen? Dus daar proberen ze goed mogelijk natuurlijk in te helpen. Het probleem zit er meer in dat we op basis van transactiedata mogen wij niet vroegsigneren. Dus wij kunnen heel veel zien natuurlijk in onze data. Hè? Wij kunnen bijvoorbeeld zien dat er een stornering is, dat iemand dus niet zijn zorg kan betalen of zijn energiekosten kan betalen. Maar wij mogen daar niet 1-op-1 de klant op attenderen. Dat mogen wij ook niet door de, het is net al genoemd, door de regelgeving die er op dit moment is. Wat wij wel zoveel mogelijk proberen te doen is eigenlijk middel op verschillende manieren. Dus wij doen verschillende campagnes waar we dat naar voren laten komen. Wij bellen ook proactief. We hebben dit jaar al meer dan 10.000 klanten proactief gebeld. En ja, hoe doen we dat dan? Is bijvoorbeeld een klant die een lening heeft aangevraagd, maar die is afgewezen. Bellen we daarna nog na hoe het met die klant gaat en of we wellicht iets kunnen betekenen. Dus wij zoeken ook verschillende vormen eigenlijk op van hoe kunnen we dan, en is er misschien iets zodat de klant weet dat we er wel zijn als de klant ons nodig heeft. Dus je kan wel andere signalen, daar kan je iets mee, maar puur de transacties die... Niet. En natuurlijk hebben we hypotheken en leningen waar we natuurlijk wel signalen kunnen zien. Dus we kunnen bijvoorbeeld zien als iemand bijna met pensioen gaat en die heeft bepaalde last, dat we dat van tevoren al wel een gesprek kunnen aangaan van hey, kunnen we iets aanpassen in die last, zodat u het wel kan blijven betalen. Dus met hypotheek en lening is dat anders. Maar we hebben natuurlijk in totaal, wat je net zegt, al meer dan 5 miljoen klanten. Hè? En dat zijn niet alleen klanten die een hypotheek of een lening bij ons hebben. En wij willen gewoon laten zien dat we daar ook voor hen zijn. En eigenlijk ook wel zeggen, we zeggen wel eens, we zijn de bank in goede en slechte tijden. Dus ook als het even minder gaat, want het is net al genoemd, iedereen kan kwetsbaar worden, ook wij hier aan tafel. En als jij niet die buffer hebt om dat net op te kunnen vangen, dan heb je gewoon een probleem. En wij willen daar ook zijn als bank om daar iets in te kunnen betekenen. Ik kan me ook wel voorstellen dat voor klanten wel schrikken is als de bank belt. Net zoals een gemeente, dat je toch... denk van, hey, maar word ik nu achterna gezeten of heb ik iets fout gedaan? Of hoe reageren klanten erop? Ja, ik denk heel, heel wisselend. Overwegend positief. Dat ze uiteindelijk denken, waarom belt een bank? Want willen jullie iets verdienen aan mij? Hè? Of willen jullie een product verkopen? Maar dat betekent niet dat wij dan denken, oh, dan gaan we dat niet meer doen. Hè? Want uiteindelijk gaat het om, wij vinden het belangrijk dat de financiële gezondheid van onze klanten goed is. Als je al ziet dat nu 50% van dat mensen financieel kwetsbaar zijn of financieel ongezond, blijkt uit het onderzoek ook van Deloitte en Nibud. Daar wil je gewoon, daar moet je natuurlijk ook iets mee. Daar hebben wij ook een verantwoordelijkheid in de maatschappij. En ik kan me ook voorstellen dat het uitmaakt hoe je ze benadert. Of... Ja, natuurlijk heb ik een team met heel veel experts die precies weten hoe ze dat moeten doen. En inderdaad, daar gaan ze gewoon in gesprek mee. En het is ook niet zo dat we meteen, dat gaat gewoon rustig. En als de klant zegt, ik wil laat even over nadenken, kan later terugbellen. Het kan ook zijn, u kunt naar deze website kijken, waarin we ook heel erg met gedragsexpert hebben gekeken, hoe kunnen we dat het beste doen? Om eigenlijk, want het zit natuurlijk nog steeds een enorm taboe, schaamte op, praten over je geldzaken. Ja, ik bespreek ook niet in mijn omgeving
misschien hoeveel ik verdien of als ik een probleem heb, ga ik ook dat niet meteen van de daken schreeuwen. Dus het is wel gewoon belangrijk. Ik denk dat samen moeten we dat doen. Dat is niet alleen wij als bank, maar dat is de overheid, gemeente. Nou, dat is je werkgever. Dus er zijn heel veel partijen. We moeten dat samen met elkaar doorbreken. En ja, dat is soms inderdaad lastig. Maar we denken wel zodat we een steentje bij kunnen dragen. In ieder geval voor de momenten. En ik hoorde het net ook al aan tafel van... ja, we willen eigenlijk meer doen om het te voorkomen. Hè? Dus we willen meer financiële ondersteuning bieden. Ja, die financiële ondersteuning hebben wij. Maar heel veel mensen weten het niet. En daar zit met name de zichtbaarheid ook wat banken in brede zin kunnen betekenen... voor iemand die het even moeilijk heeft... met scheiding, overlijden, ontslag. Ja, dat moeten we gewoon breder kenbaar maken. Want samen kunnen we echt heel veel betekenen. En er zijn natuurlijk ook... dit is een mooi initiatief wat de bank wel doet. Maar ik kan me ook wel voorstellen dat de financiële sector ook dingen moet laten. Het begon net in de vorige tafel werd er ook genoemd het buy now, pay later. Dus eigenlijk dat je iets op een website koopt en later mag betalen. Is dat inderdaad schadelijk? Of moeten we daar paal en perk aan bieden? Hoe kijk je daarnaar? Ja, dat is heel schadelijk. De Buy Now, Pay Later initiatieven... Nou, de bekende namen kennen jullie vast allemaal wel. Dat is heel schadelijk, want zeker de kwetsbare groepen... dus juist ook, ik hoorde hier de jongeren... die denken, ik ga net nog even, ik ga naar de H&M... koop net nog dat jurkje vanavond voor een leuk feest. Je kan daar gewoon in de winkel zelf al vooruit betalen. En later binnen 30 dagen moet je dat terugbetalen. Maar ja, als je dat vergeet en dan zie je een herhaling... en dan nog een keer, ja, dan heb je gewoon een groot probleem. Wat wel is, is dan 2026 is het dan zo... dat eigenlijk de Buy Now Pay Later initiatieven officieel vallen... onder een conceptief krediet. Maar dat betekent nu wel dat in de tussentijd... dat er wel echt een oplossing moet komen. Het is niet zo dat de grootbanken overigens Buy Now Pay Later initiatieven aanbieden. Maar ja, daar hebben wij dus wel mee te maken. En het is gewoon een groot probleem. Want ook zelfs minderjarigen kunnen makkelijk er gebruik van maken... door gewoon door een ander geboortedatum in te vullen. En ja, dat is eigenlijk... en het is trouwens een opeenstapeling natuurlijk ook van meerdere dingen. Want denk ook aan finfluencers... daar kun je eigenlijk ook nu best wel moeilijk grip op hebben. Hè? Wij als bank vonden ons ook een beetje machteloos in. Wat kun je daar nou tegen doen? Je wil eigenlijk, zijn ze ook aan het nadenken over een bepaald keurmerk. Wat doen influencers en waarom is dat schadelijk? Ik weet niet of jullie het filmpje hebben gezien... dat iemand begon over... ja, ik verdien een jongen, ik verdien 10.000 euro in de maand... en mijn docent verdient maar zoveel geld. Er zijn natuurlijk heel filmpjes van hoe kan ik meer geld... maken eigenlijk, hè, verdienen. En daar komen natuurlijk crypto, daar komen natuurlijk heel veel verschillende dingen in waar je geld aan uit kan geven. Maar mensen, en daarin denken jongeren, als ik dat kan doen, dan ga ik daaraan meedoen. Maar daardoor verlies je natuurlijk uiteindelijk heel vaak geld. Wat natuurlijk ontzettend zonde is. De vraag is alleen, ook daarin zit een stuk opvoeding. Ik denk dat ouders helemaal niet meer overzicht hebben over wat er nu op social media, TikTok, alles wat er natuurlijk, wat er allemaal komt en ook hoe ze daar hoe hun kinderen ook in mee kunnen nemen. Dus ik denk ook daarin dat we ook even... want we hebben het nu vaak over jongen... maar ook de ouders moeten we ook meenemen in de laatste ontwikkelingen... en ook hen meegeven. Want uiteindelijk hebben zij de grootste invloed, denk ik... ook op hun kinderen. Hoe ze daarmee om moeten gaan. En niet alles maar moeten geloven wat er op social media verschijnt. Ron, niet alles geloven wat op social media verschijnt. Zeker. Jij bent voorzitter van de Raad van Toezicht van de Nederlandse Schuldhulproute. Yes. Kan je aangeven wat die Nederlandse Schuldhulproute doet? Ja, het is eigenlijk één grote vroegsignaleringsmachine. Dat is een beetje het idee. Mensen melden zich gemiddeld genomen pas na 5 jaar... als het water ze echt boven de lippen staat. Hè. De crisis noemden we dat net. Dat is één ding. En we zien dat hele schuldenlandschap enorm versnipperd is. En wij hebben ons de vraag gesteld, zou je dat nou... anders in kunnen richten waarbij alle partners die een rol hebben binnen dat schuldopdomein een positie zouden hebben. Mm-hmm. Dat is de vraag die we ons gesteld hebben. En hoe werkt dat dan? Je gaat naar Geldfit en naar de website. Dat is één ingangsportaal. Daar doe je een testje op. Dat is een testje op taalniveau B1. En dan krijg je een interventie aangeboden. En die eerste interventie is eigenlijk een soort van zelfhulpoplossing. Sorry, taalniveau B1, dat is een bepaald niveau taal... Dat is het laagste niveau van begrijpend lezen. Precies, ja. Oftewel, eenvoudige taal. Ja. Dat is het idee. Omdat heel veel mensen met schulden... slecht kunnen lezen. Ja, dus voor iedereen toegankelijk. Iedereen toegankelijk, dat is het idee daarachter. Je doet dat testje
En dan heb je een aantal oplossingen. Een van die oplossingen is een digitale hulp-app. Dat is Fix. En we proberen van op het moment van dat je die digitale oplossing niet werkt, proberen we je door te verwijzen naar initieel van een vrijwilligersorganisatie. Dat kan Humanitas zijn, bijvoorbeeld, of Schuldhulpmaatje, of een andere oplossing in het dorp waar, of de stad waar jij woont. En is je schuld heel erg, dan kunnen we verwijzen je direct door naar de gemeente. Dat is één ding. En het tweede is, we hebben een telefoonnummer, dat is 115. En daar kun jij al je vragen rondom schuld kun je daar stellen. Hier werken inmiddels 190 gemeentes, doen hier aan mee. Van ongeveer 250 partners van die schulden veroorzaken en het sociaal-maatschappelijk domein. En dan even, het is wel een beetje getallen, maar dan heb je een beetje een idee erbij. Vorig jaar 3,5 miljoen bezoekers, waarvan 1,5 miljoen mensen een hulpaanbod hebben gekregen. Dat is flink, want er werd aangegeven meer samenwerken in de vorige. En ook uniformeren van processen was een van de wensenlijsten die ik had opgenomen. Ja. Kan je daar wat mee? Kijk, dit ecosysteem ligt er nu. En ik zeg elke keer, we zijn op 40% van de route. Dus we kunnen wat mij betreft nog echt wel 60% verbeteren. Want als je het heel plat zou staan, dan zijn we eigenlijk een soort van digitale gouden gids. Van een doorverwijzingsmechanisme met een ontsluiting. En ik heb daar een aantal wensen in om verder te komen. En dat is allereerst als het gaat om uniformering. Het zou heel mooi zijn op het moment dat je die Nederlandse schuldenroute opgaat, dat je dan eigenlijk een koffertje met je schulden mee kan nemen. Digitaal een bakje, dat je niet meer met die grote zak, die al die zak vol met gesloten enveloppen. Maar dat er een systeem is waarin al jouw schulden eigenlijk al bestaan. Dat kan. Zonder dat Jamila het helemaal uitzoekt. Dat zij dat niet meer. Hoeft dat niet meer. Dan kan je het in één keer online zien. Doordat je met je inlogt via je. Exact. Onder regie van de eigen burgers. Dus AVG Proof. Zodat die zakken niet meer nodig zijn. Daar proberen we nu aan te werken. Dat is een enorme klus. Ja. Maar dat zou heel erg helpen. En wat heel erg zou helpen is is op het moment dat er in dat autootje die je rijdt over die Nederlandse schuldenroute, dat daar ook een soort van taxichauffeur of een butler in zou zitten. En op het moment dat jij je interventie krijgt aangeboden bij Humanitas, dat hij daar ook eigenlijk je echt aflevert bij de deur. Want wat veel mensen doen op het moment dat ze de hulp aangeboden krijgen, dan moeten zij zelf de stap zetten om vervolgens te bellen. En dat gebeurt, maar we hebben ook heel veel conversieverlies. En zoals heel veel jongeren en overigens van ook volwassenen überhaupt niet opkomen dagen bij hun afspraken rondom schuldhulpverlening. Wacht even hoor, maar dat is een taxichauffeur of butler die mij dan aflevert bij een interventie. Hoe moet ik dat praten? Eigenlijk een warme overdracht. Ik heb een hulpvraag. Ja. En ik ben eigenlijk op de Nederlandse schuldenbrug en ik zeg, ik wil graag hulp. Ja. Dan krijg je die hulp aangeboden, maar dan heb ik toch een soort van angst of een schaamte van of ik durf niet of ik laat het liggen. Om vervolgens naar jou als hulpverlener toe te gaan. En dan zou het mooi zijn dat je achter in die taxi kunt gaan zitten. En dat in dit geval jij of Laura mij aflevert en eigenlijk die warme overdracht doet, zodat ik over die hobbel heen kom. Maar dan bedoel je gewoon misschien iemand van de Nationale Schuldhulpberoepte die je dan begeleidt. Een persoon of is het meer? Ja, dat hoeft niet. Dat zou ook digitaal kunnen. Nu is het zo dat je je naam niet achter hoeft te laten en dat je zelf dat doet. We gaan nu testen draaien om te kijken dat jij toch wil bekendmaken wie je bent. Ja. En dat we dan terug laten bellen. Nou, dat kan via het gemeentelijk loket of dat kan via een schuldhulpverlenende organisatie zoals Humanitas of Schuldhulpmaatje. Zodat je de omgekeerde beweging zou kunnen creëren. Maar sowieso als je je schulden digitaal inzichtelijk moet maken, dan is het sowieso al bekend wie je bent. Anders kan je dat nooit. Nee, want je neemt hem zelf mee in je koffertje. Okay. Het is jouw koffertje. Ja. Die data is niet van de bank en die is niet van Schuldhulpmaatje en die is niet van Doordouwers. Die heb je in je eigen domein heb je die. En dat zou heel mooi zijn, want het kan best zijn dat je bij Doordouwers je eerste stap aan hulp hebt gevonden, maar dat je daarna misschien toch door moet naar de gemeente. En in het nu is het zo dat je dan opnieuw al die data moet invullen. Vaak. En dan in het systeem van de gemeente. Ja. En als je dan verhuist, dan moet je het weer in een ander systeem van een andere gemeente doen. En hier ontstaat enorm veel conversieverlies op die administratieve last. Mensen kunnen slecht lezen, er zit weinig discipline, zit er vaak in. Dit zou een enorme boost zijn om schuldhulpverlenend Nederland beter in positie te brengen om mensen met schuld te helpen. Ik zie een aantal dataspecialisten al in de zaal glimlachen. Meerte van der Plas, jij bent zo'n dataspecialist. Zie jij hier
en bestuurslid bij Social Finance NL. Zie jij hier hobbels of is dit in de praktijk goed te realiseren? Nou ja, overheden zijn wel steeds meer ook het kijken van hoe ze beter kunnen samenwerken. Vorig jaar was een mooi initiatief, denk ik, ook een pilot tussen SVB en UWV, waar je zag, waar ze met multi-party computation bezig zijn. Dus ook om te kijken van hoe kun je armoede terugdraaien. Maar er zit ook nog wel heel veel uitdaging in van hoe ga je dat doen. En ik denk ook het SSI-initiatief, dus dat je eigen data in een portefeuille met je meedraagt. Dat is een andere die ook heel bijzonder is. Maar ja, de AVG en de WPG die zijn natuurlijk wel gewoon heel belangrijk in dit geheel. Ik hoor heel veel afkortingen waarvan ik er maar een paar ken. Maar de AVG is... De Algemene Verordening Gegevensbescherming. Precies. En, maar dus jullie zijn met al die instanties in gesprek van hoe kan je dit op zo'n manier doen dat aan de ene kant de privacy wordt gewaarborgd, maar dat je die data wel kan inzetten om deze mensen veel beter te helpen. Ja, er zijn een aantal initiatieven toe. Van, ja. Die zullen we hier niet noemen, maar het zou mooi zijn als die allemaal zeg maar met elkaar gaan samenwerken. Die zijn nu vooral publieke instanties proberen dat nu samen te doen. Maar het zou ook mooi zijn als zeg maar alle banken en zorgverzekeraars en telco's en energiebedrijven dat ook zouden doen. Dus die moeten de publieke instellingen zijn wat eenvoudiger dan of in één slag erbij te betrekken. Maar dan moet je eigenlijk ook nog de private partijen zoals de banken er nog bij aansluiten. Zeker, ja. Zeker. Dankjewel. Nou, dat is een mooie antwoord op die eerste vraag die werd gesteld vanuit de vorige tafel. We hadden het nog even over het jongerenperspectieffonds. En Roan Nomen is in de zaal van het JPF. Dacht ik? Ja, hoi. Wat doet het jongerenperspectieffonds precies? En waarom zijn jullie aanvullend op het andere aanbod wat er in Nederland is? Nou, ik denk dat de JPF-aanpak is eigenlijk ontwikkeld in Den Haag een aantal jaar geleden. En het sluit eigenlijk heel erg aan op wat Aldo zegt. Er zijn jongeren met problematische schulden en uitdagingen op allerlei leefgebieden, waarbij die schuld echt in de weg staat om aan je toekomst te werken. Maar eigenlijk de enige oplossing voor die schulden is het saneren, omdat het vaak zo hoog is. Hè. Dus dan zijn andere initiatieven al niet meer mogelijk. En schuldsanering is normaal zo dat je moet inkomen hebben en je moet het kunnen afbetalen en je moet in dat hele proces van de gemeente blijven. En dat is voor jongeren niet altijd passend. Ze zagen eigenlijk, misschien moet er vanuit gemeente en uitvoeringsorganisaties een aanpak komen voor deze jongeren, waarbij je kijkt, nou, de schulden worden gesaneerd en die worden kwijtgescholden en we kijken of jij dat terug kan betalen, maar we zetten met name in op jouw perspectief en we kijken naar al jouw leefgebieden. En daar zetten we één trajectbegeleider op, noemen we dat dan. En dat is één iemand die jou gaat begeleiden in al die leefdomeinen. Die heeft een soort regierol, een coachrol. En eigenlijk achter de schermen worden jouw schulden geregeld. En dat los je eigenlijk af door je in te zetten voor je perspectief. En nou, dat is in Den Haag ontwikkeld. Inmiddels zijn er veel meer gemeenten die zo werken. Wij zijn eigenlijk een landelijke stichting. En wij proberen dat vooral aan te jagen. Omdat de grootste uitdaging is dat gemeenten daarin integraal moeten samenwerken. En dat je eigenlijk een stukje systeem hebt, maar dat je ook de trajectbegeleiding, wat al een systeemwoord is, maar wil beleggen bij de partners in de stad die dat het beste kunnen. Dus zo zie je eigenlijk, het is een soort aanvulling qua dat het eigenlijk het systeem van de gemeente verbindt met allerlei initiatieven in de stad en daarin perspectief van de jongeren centraal zet, maar wel echt zorgt dat die schulden weg worden genomen door te saneren. Dat is, precies, en dit is iets anders dan schuldhulpverlening door kredietbanken waar je echt zo'n traject ingaat van wat nu 3 jaar is, maar straks anderhalf jaar dat je echt... Het is wel eigenlijk een soort samenwerking. Hè? Dus het lukt ook niet in elke gemeente, omdat een kredietbank, of soms is dat bij de gemeente intern, soms is dat een landelijke partner, maar je moet ook akkoord gaan met dat op een andere manier georganiseerd wordt. Dus het is eigenlijk wel een samenwerking, maar je maakt wel een soort, het is een soort uitzondering, of in ieder geval je probeert het iets anders te doen dan normaal. Dus je hebt wel een stukje schuldhulpverlening nodig. Het is eigenlijk een samenwerking. Ja, ja. Je zegt uitzondering. Dat is natuurlijk voor gemeenten altijd lastig om een uitzondering te maken. Ja, dus ik twijfelde ook toen ik het woord zei. Maar nee, dat klopt. Ik denk dat er binnen kaders, en dan kijk ik ook naar Gabi, want we hebben het vaak over, is er eigenlijk heel veel ruimte. Maar de schuldhulpverlening is al, is in de afgelopen jaren zoveel veranderd. En het heeft met wetgeving te maken, met richtlijnen, met protocollen. En dan is het ook wel moeilijk als je dat ineens voor misschien een doelgroep anders moet gaan doen, of dat je moet gaan kijken, wat is nou maatwerk? En dat is volgens mij ook een uitdaging. Terwijl, wat wij zien in de praktijk is dat je voornamelijk met die jongeren bezig bent om te zorgen dat er aan dat perspectief wordt gewerkt op al die andere gebieden. Want die schulden willen ze gewoon opgelost hebben. En daar volgt financiële gezondheid natuurlijk ook uit. Als jij
een opleiding kan gaan doen. Of als jij je minder eenzaam voelt of misschien nou ja, aan je verslaving kan werken. Dat heeft natuurlijk allemaal met financiële gezondheid te maken. Helder. En dat integraal samenwerken waar jullie gemeenten bij helpen. Er zijn een aantal gemeenten in de zaal. Dus misschien wel leuk om naar een van die gemeenten even te schakelen van waarom ze dan met jongerenperspectief ons wel of niet samenwerken. Volgens mij is de gemeente Gouda in de zaal. Laura van Halteren. Laura, wat kan het Jongerenperspectief Fonds de gemeente Gouda extra bieden, wat jullie niet kunnen? Nou, er zijn jongeren die we gewoon niet bereiken met het reguliere schuldhulptraject. En door Jongerenperspectief Fonds in te zetten en echt de langdurige begeleiding, en die begeleiding gaat best ver hè, van die trajectbegeleiders, die staan echt naast de jongeren voor 2 jaar, ook nog nazorg, zorgt er ook voor dat de slagingskans, dat deze jongeren echt perspectief krijgen, niet meer terugvallen, veel groter is. Dus de investering is dermate hoog. Hè? Je lost de schulden af. We zetten intensieve coaches in. Maar het levert ook echt wat op. En we zijn ook net gestart. Hè? Dit jaar zijn we gestart. Dus het is nog in een pilotvorm van 2 jaar. We zijn al met 12 jongeren aan de slag. En willen dit jaar 30 jongeren ondersteunen. En volgend jaar ook. Kijk, dus jullie gaan eigenlijk daarmee experimenteren en ook kijken hoe dat uitpakt binnen de gemeente Gouda. Yes. Ja. Yes. Nou, benieuwd hoe dat gaat uitpakken. Mocht er iemand anders nog op reageren, steek gerust je hand op. En dan, ja, Jeannette. Ja, Amsterdam heeft natuurlijk een eigen aanpak. Dat is de jongeren schuldenvrije start. Mm-hmm. En dat is inderdaad de samenwerking tussen de buurtteam, dus eigenlijk een schuldhulpverlener en een jongerenadviseur. En die werken samen en die spreken met de jongeren een aantal mijlpalen af. En iedere keer als er een mijlpaal wordt behaald, wordt er een deel van de schuld wordt kwijtgescholden. Zodoende is ook een jongere eerder uit de schulden als hij de mijlpalen behaalt. Dus dat is. Maar het is eigenlijk best wel ook vergelijkbaar, toch? Dat je als je een bepaalde mijlpaal bereikt. En het heeft inderdaad ook met werk, opleiding, werken aan jezelf te maken. Ja. En ieder kan gewoon zijn eigen mijlpalen bepalen. En dat doe je dan samen met je adviseur. Ja. Ja. Dankjewel. Dankjewel. Laura, jij houdt je ook. Of in Rotterdam heb je ook gekeken van. Heb je naar de data gekeken wat er dan met die jongeren gebeurt? Dus eigenlijk van hoe succesvol is welke interventie? Is dat lastig om in kaart te brengen? Of waar loop je dan tegenaan? Ja, volgens mij de hele schuldhulpverleningsketen is heel versnipperd. Zelfs binnen de gemeente zijn er veel verschillende teams die iemand in een schuldenreis op verschillende punten helpt. En wat mij opviel in de analyse die ik deed in Rotterdam was dat de gemeente bijvoorbeeld een aantal mensen met een financiële hulpvraag in een wijkteam of op een andere plek binnenkrijgt. En dat noemde jij conversie, maar het aantal mensen die daarna doorgaan naar de juiste hulpverlening is heel laag. Ja. En als mensen wel doorgaan of bijvoorbeeld bij de kredietbank goed geholpen worden, is het daarna ook heel moeilijk om te weten of mensen uit de schulden blijven bijvoorbeeld. Dus zelfs al binnen de gemeente is daar weinig, in sommige gevallen weinig zicht op. En ik snap dat met de AVG, de privacywetgeving, lastig in te richten is, maar dat wel heel erg zou helpen om ook te weten wat werkt, wat niet werkt, wanneer je mensen, wanneer het lastig is om mensen te helpen met de juiste stap. Daar zou je dan ook weer andere partners bij kunnen betrekken, zoals de Rotterdamse Douwers of partners uit de Nationale Schuldhulproute. Dus ik denk dat daar een hele wereld te winnen is en de monitoring en de meten van de reis die mensen afleggen en waar het wel en niet werkt. En dan op basis van data die samenwerken opzoeken met andere partijen. En aan deze kant van de tafel, voor een podcast altijd lastig om te zeggen, maar Laura en Ron, wat ontbreekt er wat jullie betreft in het huidige ecosysteem? Wat is jullie wens? Wat wordt opgepakt? Laura? Ja, nou, ik denk, volgens mij is er heel veel gezegd wat opgepakt moet worden, maar ik denk eigenlijk met name is samenwerking. Dus, en dan bedoel ik eigenlijk samenwerking op, hè, want ook private publieke sector, dat we veel meer kijken naar wat is het probleem, want dat is een gemeenschappelijk doel. Hè. Carole Schout heeft het doel gezet, ik wil in 2030 de armoede halveren. Hoe gaan we dat samen bereiken? Nou, Nationale Coalitie Financiële Gezondheid zit daar ook met verschillende partners, maar er zit vanuit werkgever, vanuit gemeente zit daar, ministerie, banken,
andere verschillende grote corporates? En ook hoe kunnen we dan van elkaar leren en hoe kunnen we dat bij elkaar brengen om samen dat doel te gaan behalen? Dat kun je niet alleen. Maar aan de andere kant wilde ik ook nog benoemen is, het gaat hier om mensen en ook jij in je omgeving kunt iets betekenen. Zoals wij met adviseurs kijken en bespreken van, hey, wat, hoe kan je iemand herkennen die een probleem heeft om naar het juiste kanaal door te wijzen? Kan jij dat ook? Dus ook wij in onze omgeving, in jouw buurt, in jouw wijk, als jij iets ziet en herkent, dan kun jij ook die helpende hand bieden. Dus dat vind ik denk ik ook heel belangrijk. Want in onze huidige samenleving zijn we heel erg digitaal en allemaal toch gericht in ons eigen, hè, in onze eigen cirkel. Maar daar denk ik ook echt nog dat we hele grote stappen kunnen zetten. Duidelijk. En Ron, wat is jouw laatste, wat is jouw wens? Nou, het zou mooi zijn als in het hoofdlijnenakkoord nog wat nieuws opgenomen wordt. En dat is het volgende. Van het moment dat iemand nu schuld heeft en geholpen wordt, heeft hij gemiddeld genomen 12 schuldeisers, 12 verschillende. Maar dat kan betekenen dat je vervolgens ook 12 verschillende deurwaarders op de stoep krijgt. En die willen allemaal als eerste hun geld hebben. En dat is een slecht systeem. Dat geeft heel veel stress, dat geeft heel veel druk. Dat geeft soms dat je te snel de verkeerde schuld aflost, waardoor de incassokosten aan de andere kant stijgen. En ik zou het heel goed vinden van als dat hele systeem op de schop gaat en dat er eigenlijk één incassant is die verantwoordelijk is voor die andere 11 schulden. Zodat er veel meer rust ontstaat bij degene die hulp nodig heeft. En dat er ook veel meer overzicht is in plaats van dat je eigenlijk 12 van die premiejagers op je afgestuurd krijgt. Kijk, nou, ik hoop dat het nog mee kan worden genomen voordat ze op het bordes staan. Maar mooi om met deze wensen om af te sluiten. Dankjewel Laura Brouwer, Laura Wetser en Ron Steenkouw. En onze gasten in ronde 1, Aldo Bayet, Gabi van Loon en Jeannette Schouten. Dit was Money Matters Live in samenwerking met Cirkel en ook partners Oranje Fonds en Vriendenloterij. Redactie Sanxia van der Ham, productie Daniel van der Poppen en Pakhuis De Zwijger. Dank jullie allemaal voor je aanwezigen en voor jullie bijdrage. Money Matters sluit dit seizoen hierbij af. En in september komen we weer met een nieuwe reeks in jullie favoriete podcast-app. Dank jullie wel.